Goeiedag iedereen, te Hulst, locatie Intratuin. Ook wel interessant op de Street View, dus ik ga nu vertrekken van Intratuin naar Hulst binnenstad en dan terug de exit. Dus Intratuin is ook wel vlakbij, maar ook wel interessant hier. Groot, het is nieuw en er is ook wel een horeca-punt aanwezig. Dus op de GPS-kaart ook te volgen, dus ik ga nu terug de richting van de N290. Ik ben nu op een kilometer afstand, dus in feite ja, iets meer dan een kilometer. Dus kan je in principe in minder dan 15 minuten van hier, zelf te voet.
Normaal gezien is het hier stapsvoets. Zou de auto eventjes moeten wachten? Oh, het is geen vast reglement, dus er is een aanwijzing. Hè. Ja, de markt die we kennen van iedere week, de maandag en donderdag. En natuurlijk, de maandag is er een andere opstelling. Je ziet nu wel iets uitgebreider. De sepia is aanwezig. We hebben ook wel andere voorkeuren van vis, maar bon, het is wel lekker, is een soort calmar. Hè. Eentje ervan. Zijn die groot? Ik heb hier een grote man.